gaan even kijken bij de laatste live-uitzending van Doggen van Mietwarp. Dit keer van Hantem. Rutger. Ah, kom mee op. Kees. Dat maakt het moeilijk, maar had je er dan maar kop en schouders boven uitstekken en dat de jury loert op lakert omdat het alweer in lietse dingen ik zit en om elkaar vast en maar terug gaat en in je verhaal is, dan gaat de prijs. De nummer 1 nou, de